terug live naar het FIM WK voor motoren. Met Hasselröder Premium Pils. De snelste ronde, ik kon u dat nog net even meedelen, die staat dus ook op de naam van Tomomi Monaco, 1.58.880. En daarmee kwamen we dus net niet tot de verbetering van het record van verleden jaar. Valentino Rossi, 1.58.490. Ondertussen zijn de interviews op gang gekomen. Azuma die heeft al verteld dat hij hoopt dat hij hiermee dus de schande van Bruno heeft weggenomen. Big mistake, zei hij maar iedere keer. En ik hoop dat u straks het interview nog even helemaal zult zien. In elk geval is het natuurlijk altijd leuk om te kunnen zeggen dat je de man die de leiding heeft in de tussenstand voor de wereldtitel in een direct gevecht hebt verslagen. En dat is de eer die dan onze vriend Azuma van het MEC Motors Olivier Liège, wat die zonder meer toekomt. WK-stand nog een keer, terwijl Mirko Giansanti zijn kansen hier vergooide. Net zoals Cecchinello dat voor hem al deed. En dan zijn we hier, ja, nee, we stoppen even die resultaten, want we zijn hier met Marco Melandri in de buurt van het podium. I think you change your hair colors, show to the camera please. And but it was not enough to get the victory at home. Are you disappointed or are you happy? Teleurgesteld of toch blij met je gekleurde haardos? Beh, sono contento perché doveva fare il podio nel pubblico di casa, bello, però in giapponese era troppo forte. Una gara bella, una mooie wedstrijd. Dat wel, maar hij wil hem niet. Mi mancava un pelino di accelerazione nelle curve lente, però va bene. Ho provato l'ultima variante, pensavo di essere davvero quasi fregato, ma fa paura lui. È più duro di Sakata, penso, da battere. Comunque va bene, l'importante è che siamo arrivati davanti a Sakata e speriamo di riuscire ad per le ultime gare ad agguantare almeno a agguantare la classifica, però va bene così. Marco Melandri then explaining that he's happy to be on the rostrum at home, even if he couldn't win today because the Japanese were too strong. He was thinking that he could make a final attack, but he was lacking acceleration at the exit of the corners. And he says that Monaco was more difficult than Sakata to beat, and the important thing today is that he was in front of Sakata, so he closed the gap in the championship. Grazie. Thank you very much. Nou, Monaco was moeilijker te verslaan dan Sakata, mede door gebrek aan acceleratie in de motorfiets, of aan de motorfiets, of op de motorfiets van Marco Melandri zelf. En hij is in elk geval blij dat het gat een beetje kleiner geworden is, maar laten we eerlijk zijn, 47 punten was de voorsprong van Sakata. Die heeft er nu nog steeds 40, dus zo klein is het gat er ook weer niet. Happy winner today because he too had a strange run of bad luck in the last races. Happy today, eh? そうですね。今日は去年と逆になりましたんで、しかもまあ勝てて。わかりました。はい、すごい。いや、この前のビシャルとビッチャーメドローフェリー。今回勝てたから余計ダブルで嬉しいです。Monaco said he is very happy because he was second here last year. He was following Valentino Rossi, and this time he could finish the other way round. He was first and Melandri second. Vorig jaar tweede achter Rossi, nu was het net andersom. In plaats van Rossi gelief u te lezen Melandri, maar Monaco was nu één. Mechanical problem, so he is happy in mainly those two reasons. Dank u wel, arigato. Goed, blij om twee redenen. A, omdat hij gewonnen heeft, anders dan verleden jaar. En B, omdat er hiermee nu ook weer een eind lijkt te zijn gekomen aan die kleine technische moeilijkheden. Hij was dus niet aan de finish op het circuit van Paul Ricard, niet in Madrid, niet op Donington en niet in Brno, diezelfde Tomomi Monaco. Die eerder al won op Mugello en op de Sachsenring, die in Japan tweede werd, in Maleisië derde. Tweede was hij weer in Jerez en derde, dat weet u misschien nog, was hij bij de TT in Assen. En hier nogmaals de uitslag dus van deze wedstrijd. Azuma die heeft overigens goede zaken gedaan als je kijkt naar de stand van zaken voor de wereldtitel. Hij was negende toen hij hier naartoe kwam met 65 punten en nu is hij zesde. Met de 16 punten voor de derde plaats bij 81 in totaal dus. WK-stand, Sakata nog steeds behoorlijk bovenaan, 198 punten. Melandri 158, Monaco 147. Cecchinello 92, Dara Giansanti, die staat op de zevende plaats. 79 punten, kregen niks bij. Wij vertellen u dat daarvoor nog op ons lijstje staan Tokudome van het Dogshop-team. Vijfde plaats met 86 punten.
En Masao Azuma, zesde plaats met 81 punten. De rijder dus van het Mack Motors Olivier Liégeois team. Snelste ronde, ik zeg het nog maar een keer, want ik weet dat er mensen zijn die dat zeer op prijs stellen. In Nederland en ook in België wellicht. Monaco dus in een tijd van 1.58.880. En als het nu toch even rustig is in afwachting van de ceremonie protocolair, dan vertel ik ook nog even aan de diverse briefschrijvers dat al de kaartjes die ze hadden bijgesloten voor de jarigen onder de coureurs en anderen, dat die allemaal bezorgd zijn. En voor zover u persoonlijke vragen hebt gesteld en daar nog geen antwoord op hebt ontvangen, u krijgt dat zo gauw mogelijk, maar u zult er begrip voor hebben dat de tijd in het seizoen enigszins beperkt is. Wat een vreugde kun je hebben voor het behalen van de derde plaats. En die vreugde is ook terecht, want nogmaals, iedereen die zo de leiding weggooit zoals hij dat deed in Brno, die zou zich schamen, maar voor een Japaner is dat meestal nog een diepere schaamte dan voor een Europeaan. En die schandvlek die is nu toch gelukkig ook in de ogen van Azuma zelf, en daar gaat het om, uitgewist. Milandri 2, en dit is dan de trotse overwinnaar, Tomomi Manako. En de vreugde die is er niet alleen bij hem, maar ook bij de rest van het Duitse United Great Team. Ja, het podium weerspiegelt natuurlijk ook de deelnemersvelden uit de verschillende landen, u weet het. Japan en Italië, die zijn het beste tegenwoordig. En ik zeg het voor de zoveelste keer, hoog tijd dat Nederland zich weer eens even een keer komt melden. België mag ook natuurlijk, laten we maar zeggen, de Benelux. Een vreugdedansje daar op die... Olivier Liégeois team. Azuma die heeft misschien weer een brandbommetje gehad voor de start, net zoals Erik Hulsenbos. Ik denk het niet trouwens, want u weet dat alcohol natuurlijk taboe is bij snelheidssporten. Wij gaan er zo langzamerhand uit voor een pauze. Misschien zien we nog even hier het Spanje, maar aan dat beeld bent u wel gewend geraakt natuurlijk. Dan gaan we straks hier verder met de 2,5 en daarna uiteraard de 500 cc, maar u weet dat u vandaag op Eurosport bijna alles kunt zien dat zich in de wereld afspeelt op het gebied van gemechaniseerde sporten. De superbikes, de Gran Turismo's. Maar voor ons en voor u even pauze in dit programma vanuit Imola, Italië.